Hey, superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe muziekles op afstand. In deze les ga ik jullie een liedje leren, maar er is iets bijzonders aan dit liedje. We gaan eerst het liedje gewoon leren, maar dan, als we het lied goed kennen, gaan we steeds het laatste woord van het liedje weglaten. Ben jij benieuwd of het jou gaat lukken? Ik ook. Laten we maar snel beginnen. Oké, om even op te warmen, beginnen we met een liedje wat jullie allemaal al wel kennen. Hoofd, schouders, knieën, teen. Maar we gaan het gelijk even wat moeilijker maken. We gaan het woord hoofd al gelijk niet meer zingen. Zijn jullie er klaar voor? Ga goed zitten. Zorg dat je je hoofd niet stoot ergens tegenaan. Komt-ie aan. 5, 6, 7 en... schouders, knieën, teen, knieën, teen. Schouders, knieën, teen, knieën, teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Schouders, knieën, teen, knieën, teen. Ging dat een beetje goed? We gaan namelijk nu helemaal niks meer zingen. Alleen nog maar puntje van je neus. Kijk of dat lukt. Komt ie aan. 5, 6, 7 en... puntje van je neus. Nou, hopelijk ging dat een beetje goed. Dan gaan we snel door naar het nieuwe liedje. Ik ga het liedje een keertje voorzingen. En als je naar de tekst luistert, dan kun je misschien raden waar het liedje een beetje over gaat. Luister goed. We gingen met een zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor tien. Leven de zeppelin. Dit liedje gaat over meegaan in een zeppelin. En een zeppelin is eigenlijk net als een luchtballon, een ballon. Met daaronder een bak waar mensen in kunnen staan. Alleen een zeppelin die heeft een veel grotere en wijdere ballon. En een luchtballon is wat ronder en die heeft er een bakje onder. Zeg mij maar even na. We gingen met een zucht. Naar boven in de lucht. Zeggen we die twee zinnen even achter elkaar. We gingen met een zucht naar boven in de lucht. Jullie. We gingen met een zucht naar boven in de lucht. Oké, de derde zin. We zaten zo gezellig in een schuitje. We zaten zo gezellig in een schuitje. Doe nog een keer. We zaten zo gezellig in een schuitje. Oké, dat waren de eerste drie regels. We doen ze even helemaal achter elkaar en dan gaan we ze zingen. We gingen met de zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Komt er weer die. 5, 6, 7 en... We gingen met de zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Doen we even nog een keer. Komt ja. We gingen met de zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En dan nu de vierde zin. Zeg mij maar na. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor tien. Doen we die vierde en die vijfde zin even achter elkaar. Ik zeg hem voor. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor tien. Jullie. Oké, en dan de laatste zin. Leven de zeppelin. Jullie. Leven de zeppelin. Oké, doen we eventjes nog een keer en dan doen we dat hele stukje weer achter elkaar. Leven de zeppelin. Leven de zeppelin. Oké, komt ie aan. En niemand kon ons zien. En niemand kon ons zien, we hadden pret voor tien. Leven de zeppelin. Doen we nog een keer en dan gaan we kijken of we het hele liedje achter elkaar kunnen zingen. En niemand kon ons zien, komt ja. 5, 6, 7. En niemand kon ons zien, we hadden pret voor tien. Leven de zeppelin.
tijd. Zijn jullie klaar voor het hele liedje? Komt-ie aan. Gaan we helemaal vanaf het begin beginnen. We gingen met een zucht. 5, 6, 7. We gingen met een zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Leven de zeppelin. We gingen met een zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Gaan we nu de gebaren leren die steeds bij het laatste woord van elke zin zitten. Want die gaan we uiteindelijk niet meer zingen, maar dan gaan we nog wel het gebaar doen. Zijn jullie er klaar voor? Komt-ie aan. De eerste is deze. We gingen met een zucht. Dus je doet je armen naar voren. De tweede zin, naar boven in de lucht. Wijs je met je handen omhoog. We zaten zo gezellig in een schuitje. Dan maak je met je armen maak je een bakje wat onder de zeppelin zit waar we in zitten. Oké, doen we even achter elkaar. Begin hier. 5, 6, 7. We gingen met een zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Oké, zin 4. En niemand kon ons zien. Doe je je handen voor je ogen. We hadden pret voor 10. 10 vingers naar voren. En dan zingen we. Leven de zeppelin. En dan ga je met je vingers van boven draaiend naar beneden. Oké, komt ie. Vanaf zin 4. Achter elkaar. 5, 6, 7. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Leven de zeppelin. Zullen we hem helemaal achter elkaar doen met alle bewegingen? Komt ie aan. We beginnen hier. 5, 6, 7. We gingen met een zucht naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Leven de zeppelin. Als dat helemaal goed ging, dan gaan we door naar het moeilijkste stukje van deze les. En dat is steeds niet meer een woord zingen, maar nog wel de beweging doen. We gaan hem steeds helemaal doen en steeds laten we één woord weg. Dus we beginnen helemaal en de tweede keer dat we dan het liedje zingen, dan zingen we niet meer zucht, maar doen we gingen met een naar boven in de lucht. En de tweede keer doen we. We gingen met een. Naar boven in de. We zaten. En zo gaan we steeds verder. Snappen jullie dat? Zijn jullie er klaar voor? Laten we leuk kijken of het gaat lukken. 5, 6, 7. We gingen met een zucht. Naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Leven de zeppelin. We gingen met een naar boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Leven de zeppelin. We gingen met een naar boven in de. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Leven de zeppelin. We gingen met een naar boven in de. We zaten zo gezellig in een. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor 10. Leven de zeppelin.
zeppelin. We gingen met een naar boven in de. We zaten zo gezellig in een. En niemand kon ons, we hadden pret voor tien. Leve de zeppelin. We gingen met een naar boven in de. We zaten zo gezellig in een. En niemand kon ons, we hadden pret voor. Leve de zeppelin. We gingen met een naar boven in de. We zaten zo gezellig in een. En niemand kon ons, we hadden pret voor. Leve de. Als je dit nog heel moeilijk vindt, dat is helemaal goed te begrijpen, want dit is ook best wel lastig. Maar als je het leuk vindt, kun je het oefenen en op die manier word je er steeds beter in. Ik heb ook een filmpje gemaakt wat al op dit kanaal staat, met alleen het liedje, waar je dus nog extra kunt oefenen. Ik hoop dat jullie het een leuke muziekles vonden en ik zie jullie tijdens de volgende muziekles op afstand. Doei!